Ik ben blij dat het probleem is opgelost en dat de verantwoordelijkheid genomen is om het zo snel te doen. We hebben binnen onze eigen begroting, die we begin van het jaar gemaakt hebben we dit extra geld kunnen vinden. De afspraken die wij met de zorgverzekeraars hebben gemaakt, hebben we weer ruimte om nieuwe patiënten ook dit jaar nog te accepteren. Alle partijen binnen er wie is mij. Patiënten kunnen nou ook weer voor net acute zorg te plakken in Nijsmellingen. Zorgverzekerder zoals de Friesland Zorgverzekeraar, Mensis en Zilveren Kruis lezen dit hier 3 miljoen euro bij om de patiëntenstop op te heffen. Nee, de verzekerde draait hier niet voorop. We hebben binnen onze eigen begroting, die we begin van het jaar gemaakt hebben we dit extra geld kunnen vinden. Waardoor dit niet leidt tot extra premiegeld voor de verzekerden. De patiëntenstop weer nedig omdat er volle meer patiënten naar Nijsmellingen kwamen als het ziekenhuis begrutte hier. Hier troch water ik volle meer yield uit doen. In oktober werd het budget met 10 miljoen euro oeskreun. Dat betekent inderdaad dat ook Nijsmellingen forse duit in het zakje doet om uiteindelijk deze zorg te leveren. Nieuwe patiënten die zorg nedig gingen, waren teruggestuurd naar andere ziekenhuizen. Daar wie de cliënten hier van Nijsmellingen net blij mee. Het is natuurlijk gewoon geen wenselijke situatie. Dat wil je niet. Je bent al onzeker. Mensen die naar het ziekenhuis komen, die zijn al... dus het wordt onrustig. Die onrust kon je hem vernemen onder de patiënten? Niet zozeer direct. Hè. Mensen komen niet direct naar ons toe. Wij zijn geen klachtencommissie. Maar je wordt natuurlijk wel onrustig gemaakt door de berichten die geschreven en gezegd worden in de krant, onder andere in de pers. Het ziekenhuis is er nog net uit met de zorgverzekerders VGZ en Multizorg. Mensen die die verzekeren binnen kunnen het eerder als in 2000 in Nijsmellingen terjochten voor een afspraak. Dat geldt alleen nog voor nieuwe patiënten die geen acute zorg nodig hebben.